rond politiek, vannacht de Uil of Beagle. En 's morgens schrik ik, net als jij, in het toilet en voor de spiegel. Voor mijn part loopt mijn meisje weg en gaat zij zonder vroeging. Want ik zit maar met één probleem, wie schoot op J.R. Ewing? Wie schoot op J.R. Ewing? Wie knalde J.R. neer? Wie gaf hem zijn verdiende loon, die zeer gehate heer? Motieven ruim voldoende, maar wie heeft het gedaan? Wie heeft die vuile gluipen naar het leven willen staan? Hij deed in olie en hij had heel Dallas in zijn knuisten. Hij was een man van Texas, hard met woorden en met vuisten. De groep met goede redenen de rotzak te vermoorden, die is zo groot als het woordenboek met alle slechte woorden. Wie schoot op J.R. Ewing? Wie knalde J.R. neer? Wie gaf hem zijn verdiende loon, die zeer gehate heer? Motieven ruim voldoende, maar wie heeft het gedaan? Wie heeft die vuile gluipen naar het leven willen staan? Misschien was het Sue Ellen wel, hij verklaarde haar krankzinnig. Misschien haar vreemde zuster ook, al deed ze heel aanminnig. Misschien ook Von, de bankman, die vergeefs met J.R. praatte. Misschien ook Cliff of Ellen Dean of Bobby die hem haatte. Wie schoot op J.R. Ewing? Wie knalde J.R. neer? Wie gaf hem zijn verdiende loon, die zeer gehate heer? Motieven ruim voldoende, maar wie heeft het gedaan? Wie heeft die vuile gluipen naar het leven willen staan? Wie schoot op J.R. Ewing? Dat is wat ik niet weet. Gebeurde voor mijn ogen, maar ik heb nog steeds geen weet. De omroep geeft ons wekelijks de story op de buis. Maar met het antwoord op mijn vraag kwam ik nog steeds niet thuis.